Ik ben Kove van Brugge en ik lees u vanaf Jozua 18, vers 11 tot en met hoofdstuk 21. Het eerste lot viel op de stam Benjamin. Het grondgebied dat aan de families van deze stam werd toegewezen, lag tussen de gebieden van Jozef en Juda. De noordgrens begon bij de Jordaan en ging langs de noordkant van de heuvelrug bij Jericho omhoog, liep door de bergen naar het westen en kwam uit bij de woestijn van Bet-Aven. Hij liep vervolgens naar Lus, het huidige Bethel. Ging zuidelijk langs de berg bij die stad, daalde het Atrot-Adar en liep verder over de berg die ten zuiden van Laag Bet-Goran ligt. Daar maakte hij een bocht waarmee hij overging in de westgrens. De westgrens liep vanaf de berg die ten zuiden van Bet-Goran ligt naar het zuiden tot aan de grens met Kiriat Baal, het huidige Kiriat Jearim, een stad die aan de stam Juda toebehoorde. Zo liep de westgrens. De zuidgrens begon boven Kiriat Jearim en liep vandaar via Iljaim naar de bron van Meneftoach. Hij daalde naar de voet van de berg die westelijk van Ben-Hinnomadde ligt en noordelijk van de vallei van Rephaim ligt en daalde vervolgens verder naar het Hinnomdal. Via dat dal liep hij om het zuiden van de heuvelrug waarop Jebus lig. Hij daalde naar Rogelbron en liep in een lichte bocht naar het noordoosten. Daarna ging hij in rechte lijn naar de Semesbron en vervolgens naar Gilulot dat tegenover de Andumnipas ligt en daalde af naar de rots van Bohan. Bohan was een nakomeling van Ruben. De grens liep vervolgens langs de noordkant van de heuvelrug die ter hoogte van Bet-Araba ligt. Daalde naar de Jordaanvallei, liep langs de noordkant van de heuvelrug die bij Bet-Gochla ligt en ging daarna in de zuidelijke richting verder tot aan de monding van de Jordaan. Daar, bij de noordkant van de Zoutzee, eindigde hij. Zo liep de zuidgrens van de stam Benjamin. De oostgrens werd gevormd door de Jordaan. Dit waren de grenzen van het grondgebied dat aan de families van de stam Benjamin toebehoorden. In het gebied van de stam Benjamin lagen de volgende steden: Jericho, Bet-Gochla, Emekesus, Bet-Araba, Semaraim, Bethel, Abin, Para, Ofra, Kever-Hamaoni, Ofni en Geba. 12 steden met omliggende dorpen. Verder Gibeon, Rama, Be'erot, Mispa, Kefira, Moza, Rekem, Jerpeel, Tarala, Sela, Elef en Jubus, het huidige Jeruzalem, Gibea en Kiriat Jearim. 14 steden met omliggende dorpen. Dit was het grondgebied van de families van de stam Benjamin.